met zondag drinkt dat pas. En we zijn gebroederd zoals u ziet. En we zijn gebroederd zoals u ziet. Ben je nou nog niet klaar met die ballonnen? Ja, ja. Ben jij? Ik heb deze fikus meegenomen. Maar die geeft papa toch nooit geen water meer. Die kunnen we wel gebruiken. En kijk eens hier wat ik op zolder vond in een kast. Allemaal kleren. Oh, mooie kleren, hé. Prinsen- en prinsessenkleren. Hey, René, kijk hier. Allemaal platen van papa. Goeie spullen. Kom op, nou, we gaan beginnen. Snel. Ik moet nog even één ei opblazen. Wat doe je? Deze is voor jou. Ja, kom. Zo, de eieren zijn al klaar. Zijn twee bomen, aubergine, broccoli. Gewoon twee bomen, meer zijn we niet. Er zit er één te broeden op haar nest. Het zal niet lang meer duren, want ze doet haar best. Mag ik voorlezen? Nee, ik ga voorlezen. Jij moet in het nest. Ja, het is lente en de blaadjes komen uit. Ginder, een vogeltje fluit naar zijn bruid. Overal komen blaadjes en bloemen. Overal horen we bijtjes zoemen. Overal jubelt de lente ons toe. Overal klinkt het geloei van een koe. Ja, overal waar de meisjes zijn zeker. Schiet op. Ga nou in je nest. Ik zal voorlezen. Zo. Daar? Ja. Aha. Het lelijke jonge eendje. Het was toch zo heerlijk buiten op het land, want het was lente. En aan de rand van de vijver, in een nest, zat een moeder eend te broeden op haar eieren. En ze zuchtte. Hoe lang zou het nog duren? Toen kwam... Wat doe je nou? Ik zeg, er zit een moeder eend te broeden. Niet een zeehond, een moeder eend. Niet een beer, een moeder eend. Ja, de moeder eend. Wat zit je nou te doen? Nou, wat kan ik nou wat doen dat die dingen gaan hier, de moeder eend? Dat is toch, dat is geen moeder eend. Een moeder eend, kom, ga, zit er. Ja, zoek een eend. Ja, moeder eend. Ik zeg toch niet een hond? Ik zeg toch niet een muis? Een ja, eend? Ja, nou, er is geen moeder eend. Oké, doe dan maar die hond. Die hond, doe dan maar die hond. Ik zeg toch die hond? Een hond, zeg ik, een hond. Pest alles. En ze telt haar eieren. Het waren 4 eieren. Het waren 3 eieren. Wat zit je nou te doen? Ja, je moet wel opschieten hoor, want de eieren komen uit. Wat komt er dan uit, uilskuiken? Kuikentjes. En waar zijn die kuikentjes dan? Hier. Kuikentje. Nee. Wij zijn toch die kuikertjes. Dan schei je uit met een geprik in die ballonnen. En anders zullen ze wat meemaken, zo. Ach, goed. Klaar. Au. Kon ik dit nou? Ai, jongen. Au. Sorry. Kon ik het nou wat doen, jongen? Ik had het al te scherp. Au. Hier, wat moet ik aan dan? Moet ik dit aan? Ik ben de mooiste, ik ben de mooiste, ik ben...
ben de mooiste, ik ben de mooiste, ik ben de mooiste, ik ben de mooiste, ik ben de mooiste. Eén die er is, dat ben ik, dat ben ik. Dat ben ik, dat ben ik. Hey, die is. Noem je dat mooi? Mag ik een zangles nemen? Moet je eens kijken hoe je eruit ziet. Ik zou me maar even gaan wassen. Wassen? Hebben we water dan? Ja, natuurlijk, want dit badje was de vijver. Oh, heerlijk water. Ik ga me even lekker wassen. Zo. Brrr, koud, ja. Nat. En ik was een prins en ik kwam je redden. Hey, kom maar. Nee, Oen, je bent geen prins. Wij zijn eendjes. En jij was het lelijke, zielige eendje. Ja, hey, waarom moet ik altijd het lelijke, zielige eendje zijn? Nee, waarom kan ik niet het mooie eendje zijn? Nou, omdat ik het al ben. Wie zegt het? Dat zeg ik. Nou, dan ben ik het mooie eendje, want dat zeg ik. Nee, dat kan jij helemaal niet zijn met zo'n neus. Jij hebt toch ook een neus? Nee, ik heb een neusje, jij hebt een gok. Nou, trouwens, hoe? Nee, moet je kijken, die benen, het kan helemaal niet. Wat mankeert er aan die benen? Ja, het zijn mij de benen. Ik doe het niet meer. Het was een grapje, René. Oké, okay, René. Nee, jullie weer weg. Het zijn geen meidenbenen, het zijn de mooiste prinsenbenen. Gladde prinsenbenen. Kom maar benen. Oké, René. Dan ben ik wel het lelijkste. Want het lelijkste is hartstikke leuk. Ik ben het lelijkste eendje wat er is. En jij bent het mooiste strontkleurige eendje. Oké. Hier, dan mag jij het hebben. Geef mij jouw capeje maar. Kom dan. Speel de... Nou goed, dan ben ik de allerlelijkste, smerigste, modderigste, blubberigste. Kikker. Ha, kwaad. Lekker in de prut, kledderen met de klodders. Ga mee naar de modderhut. In de modder is het rustig, lekker glibberig en zacht. We houden zoveel van de modder, modder donker als de nacht. Modder in je neus, modder in je oor, modder ook tussen je tenen. Modder aan je handen, knars tussen je tanden, glibber lekker langs je benen. Dag prins, had u mij geroepen? Nee. Jawel, jij had mij wel geroepen. Want jij had een rijtuig gebeld. Ik was met een rijtuig gekomen. Edelen prins, ik heb het rijtuig hier reeds klaargezet. Want jij was opgebeld door je prinses. Want jij was een prins. Kijk, ik had je helm. Dat was een kroon. Jij moet dit was uit. Oh prins, het hoeft niet meer. Zo. Want dit was je... Er was een helm, zo. Jij was een prins en daar was een prinses en daar wilde je naartoe. En daar had je het rijtuig en ik zou je brengen. Ik was een vieze pad, een vieze kikker. Heel vies was ik. En jij was een hele mooie prins. Komt die toch in uw rijtuig, edelen prins? Zit hij goed vast? Want het kan een beetje gevaarlijk zijn op de weg. We gaan naar de modderhut. Ja, want daar speelt ook een poepgoeie band. De modderspuiters. Wil je ook met modder spelen? Ga gezellig met ons mee. Zit je hier niet te vervelen?
We drinken lekker modderthee. In de modder is het rustig. Niemand valt je lastig, nee. Jij mag trouwen met mijn zuster. Vind je dat geen goed idee? Modder in mijn neus, modder in je oor. Modder ook tussen je tenen. Modder aan je handen, knast tussen je tanden. Glibbert lekker langs je benen. En dan ging ik, hier was de modderhut. Dan ging ik even kijken. Kom! Zij is jammer genoeg nog niet geheel bereid om u te ontvangen. En zo ging het lelijke eendje teleurgesteld in een verlaten nest zitten. Komt u maar, edele eendje. Edele prins. Edele prins, gaat u maar in dit verlaten nest. En toen werd het winter. En het werd vreselijk koud. En het begon te sneeuwen. En het sneeuwde op het eenzame, lelijke eendje in het nest. En het sneeuwde en het vrieste dat het kraakte. Hier, edele prins, trekt u dit aan, anders bevriest u. Maar eindelijk, na een lange winter, eindeloos zoeken, eindelijk begon de lente. Ginder een vogeltje fluit naar haar bruid. Overal komen er blaadjes en bloemen. Overal horen we bijtjes zoemen. Overal jubelt de lente ons toe. Overal klinkt het geloei van een koe. Overal, prins van mijn dromen, hier is uw prinses. Maar dan troppel. En die trouwkleren, hoe komen jullie daaraan? Uit. Uit. Binnen 10 seconden zijn ze uit. Ja? Begrepen? Uit. 1. Hoe komen ze die trouwkleren met hun vuurgeteggers? Uit, jongens. 2. 3. Dat is toch verschrikkelijk? Ja, niet dat ik dan meteen van die trouwkleren nodig heb. Maar ja, je weet niet. 4. 5. He, misschien heb ik 25 jaar bij de zaak een feestje en heb ik receptie. 6, 7, 8. Of ze gaan zelf trouwen, dan moet toch ook wat leuks aan, niet? 9, 10. Zo. Hier, pap. Wat? Hier, pap. Of. Oh, jongens, toch.
pingels. We zijn gebroeders, zoals u ziet, we zijn gebroeders. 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 Zoals u ziet, we Even 50. Ach, krijg jij helemaal de pukkeltjes in. Oh, jij hebt nog wat van mijn tappenstag genomen. Ellendige sproeten heb ik het daarvan voorgehoord. Helemaal niet. Er zit altijd neuspulletjes in mijn koffie te doen.